Goedemorgen broeders en zusters. Gezegende Sabbat. Wat fijn dat we na een lange week samen bij elkaar konden komen bij deze Sabbat. Jennifer had mij gisteren gevraagd om een ochtendtoewijding te schrijven. Ik was zelf een beetje laat, maar ik heb toch door Gods kracht toch wat in elkaar gezet. Om vandaag wat te brengen voor ieder van ons vandaag. Het is vandaag een boodschap waar we met ons allen vandaag heel goed over kunnen nadenken. En waar het ook goed is vandaag om bij stil te staan. Zal ik nu het gaan voorlezen. De titel is Onderzoek de geschriften. Onderzoek jij de geschriften genoeg vandaag? Geliefde broeders en zusters, vandaag wil ik stilstaan bij een heel belangrijk onderwerp. Het onderzoeken van de geschriften. We lezen de Bijbel misschien wel, maar onderzoeken we de geschriften ook grondig genoeg? De tijd waarin we leven vraagt om verdieping. Het is vandaag van levensbelang dat wij onszelf verdiepen in Gods woord. Jezus zegt in Mattheüs 24, vers 33. Zo ook u, wanneer u al deze dingen zult zien, weet dan dat de tijd nabij is voor de deur. We zien om ons heen dat de tekenen zich vervullen. Dit laat ons zien dat de komst van de Heer dicht nabij is. Daarom is het voor Gods volk in deze tijd noodzakelijk om het woord niet oppervlakkig te lezen, maar ernstig te bestuderen. De schrift zegt zelf, uw woord is een lamp voor mijn voet en een licht op mijn pad. Psalm 119. Wat wij daaruit kunnen halen is, zonder dat wij het woord van God lezen, dwalen wij in duisternis. Alleen door Gods woord kunnen wij onderscheiden wat waarheid is en wat misleiding is. Jezus waarschuwt daarom ook in Mattheüs 24, vers 4 tot en met 5. Pas op dat niemand u misleidt, want velen zullen komen in mijn naam en zeggen, ik ben de Christus. En zij zullen velen misleiden. Daarom moeten wij de geschriften onderzoeken, om te zien of de dingen die wij in de wereld bijvoorbeeld zien gebeuren, ook werkelijk zo zijn.
De Bijbel is geen zwaar boek, maar een bron van vreugde en kracht. A palavra de Deus não só um pouco fica, não um pouco fica, uma alegria e paz. Jeremia zegt, toen uw woorden gevonden werd, at ik ze op, uw woord. Was mij tot vreugde en blijdschap van mijn hart. Jeremia 15 vers 16. Jeremias capítulo 6, palavra pahalya, palavra este mensaje de alegria. Paulus herinnert ons, alles wat eertijds is geschreven is tot onze onderwijzing geschreven, opdat wij door volharding en door de vertroosting van de geschriften hoop zouden hebben. Romeinen 15 vers 4. Paulo já falou de Romanos 4, nós povos esperançanos para nós, para nós quedar firmes de eterno. Ellen White beschrijft in Early Writings bladzijde 37, de tijd is bijna voorbij. Wat wij jaren hebben geleerd, zullen anderen in enkele maanden moeten leren. Hermana Pai capítulo 1, lo que nos hacía de otra vai ser de par de luna. Dus het betekent, broeders en zusters, dat we nog een kleine tijd hebben. Dat de tijd kort is, dat wij Gods woord nog goed en grondig kunnen bestuderen. Want we weten, toen Satan 40 dagen met Jezus, hij at niks. Wat zei Jezus? Er staat geschreven. Zo zal Gods volk ook op de proef worden gesteld. En zo zouden wij ook, niet door onszelf, maar door middel van de Bijbel moeten getuigen. Ok, manera que voy a empezar. Lo que nos hacía de tempo, dentro de este tempo, yo quizá, vai ser por manera Jesús no va a sustentar de 40 días, así también nós vamos a sustentar. Entonces, el tempo precisa pouco tempo para estudiar a palavra de Deus. Dit laat ons zien hoe dringend dit laat ons zien hoe dringend het is om nu onze wortels diep in Gods woord te slaan. Ok, aí ele está dizendo muito importante para nós estudiar, para nós entender a palavra de Deus. Alleen zo kunnen wij staande houden in de tijd van beproeving die nu voor ons ligt. Assim não solamente nos prepara para a coisa que o fim de tempo aqui. Geliefde broeders en zusters, we leven in een tijd dat Gods woord meer nodig is dan tevoren. Minha irmã e irmã, nós estamos vivendo de tempo, caminha com nós, temos que estudar a palavra de Deus mais que nunca. Het woord is onze licht en onze kracht en onze hoop. A palavra de Deus está em luz e nos força e nos esperança. Laten wij daarom niet tevreden zijn met op het oppervlakkig lezen, maar de Bijbel grondig onderzoeken. Pensei, não conformarmos nós mesmos com ler a palavra de Deus assim rápido, sino que nós também diep dentro para nós sinha. Biddend en nederig, zodat wij standvastig blijven in geloof en voorbereid zijn op de komst van de Heer. Lá nós está humilde e reza de humildade para assim nós pode preparar para a de dos venidas de nosso Senhor Jesus. Jezus zegt, en zie, ik kom spoedig en mijn loon is bij mij om aan ieder te vergeten zoals zijn werk zou zijn. Openbaring 22 vers 12. Revelación 22, 12 avisa, também está vindo pronto e também com minha recompensa para vir cada conforme na obra. Mogen dit ons aansporen om dag en nacht het woord van God te onderzoeken, zodat wij klaarstaan wanneer Hij komt. Laga a palavra aqui estimular-nos para nós estudar a palavra de Deus de dia e de noite, para assim nós podemos preparar-nos mesmo para a dos venidas de nosso Senhor Jesus. Aceita. Amém. Amém. Nós estamos agradecidos ao nosso irmão Jaden. Deus siga bendicionando ele. Dank para sua parte. We bedanken onze broeder voor dat bemoedige woorden van inspiratie en tot woorden die ons laat ons denken. Dat ajuda nos para nos pensar, nos tem que estudar para Deus profundamente. Agora que nós estamos cantando um par de canticas,
momento. Usted va a cantar para alabarnos, Señor Jesús. Se você queda na altura de toda a profecia na que está passando, atualmente aqui vamos estar no bom canal Ainda Tem Esperança.